De Tweede Kamer wil ontpoldering het Wiegepolder uitstellen en het is voor velen ver rijden naar de dichtstbijzijnde pinautomaat. Maar we beginnen bij misschien wel het mooiste verhaal van de week. Want miljoenen kijkers zagen zondagavond de liefde van het beeld spatten bij de laatste aflevering van Boer zoekt vrouw. Na maanden van geheimzinnigheid mogen de Oost-Soerburgse Annette en boer Hans er nu openlijk vooruitkomen. Ze zijn verliefd. En dat mag iedereen eindelijk weten. Sinds zondagavond 10 uur mogen we naar buiten en dat is een gevoel van vrijheid. Fantastisch. Wat ze maar komen, Annette. Ja. Eindelijk kan Annette op de paardenfoekerij rondlopen zonder weg te hoeven duiken. Want de liefde tussen haar en Hans hoeft niet meer geheim te blijven. Tijdens de uitzendingen van Boer zoekt vrouw was dat wel anders. In het weekend was ik altijd undercover hier. Op vrijdagavond zette ik mijn autootje stiekem in de schuur tussen de shovel en de trekker. En dan ging ik heel snel naar binnen, want ik mocht niet gezien worden. Ook Hans is blij dat het hoge woord eruit is, want hij is dol op Annette. Omdat het zo goed voelt en zo vanzelfsprekend is. Je hoeft geen moeite te doen om iets voor elkaar te betekenen. En dat is het belangrijkste. Annette voelt zich helemaal thuis in Brabant en ziet zichzelf wel met Hans samenwonen. Maar de band met Zeeland blijft altijd. Tuurlijk, en ik ben oppasoma, dus sowieso ben ik heel veel in Zeeland te vinden. Ik moet nog even kijken hoe ik dat op ga lossen met mijn werk, want ik wil natuurlijk ook blijven werken. Maar we hebben nog niet eens tijd gehad om diep over die toekomst na te denken. Omdat we zo geleefd werden door allerlei toestanden. Maar dat we gaan samenwonen, zeker. Hier, kijk eens, dit is toch fantastisch? Het is toch hartstikke mooi? Ze deden het in 2020, in 2021 en nu doen ze het opnieuw. Zeeuwse kinderrechters waarschuwen voor problemen in de jeugdbescherming. Met name het tekort aan personeel zorgt voor problemen. Er zijn te weinig jeugdbeschermers. Wat betekent dat een gezin soms moet wachten tot er een jeugdbeschermer beschikbaar is voor ze. En er is ook gewoon veel verloop. Dus dan heb je een jeugdbeschermer waar je misschien als gezin heel blij mee bent. Maar die gaat dan weg of die valt uit. En dan moet je je eigenlijk weer opnieuw gaan openstellen. En de impact op de getroffen gezinnen is erg groot. Er zijn situaties dat we in een jaar tijd 4, 5, 6 jeugdbeschermers voorbij zien komen in een gezin. En dat is iets wat eigenlijk niet te verkopen is aan de gezinnen waar het om gaat. En vroegen de rechters vorig jaar vooral aandacht voor de onzekerheid rondom de overname van Intervents en het faillissement van een ander, willen de rechters nu vooral aandacht voor het verloop onder het personeel dat veel te groot is en wat tot een hogere werkdruk bij het bestaande personeel en onduidelijkheid bij de gezinnen leidt. Er is een gebrek aan stabiliteit. Dat zat hem eerst in echt geld. Valt Intervents misschien wel om. En nu zit het er meer in de mensen. Blijft deze jeugdbeschermer? Het is wel een probleem wat al langer speelt. Alleen het lijkt wel steeds erger te worden. Wie dat ook aan den lijve heeft ondervonden is Esther Meijer. Ze zat bij Brides en ging na het faillissement over naar het Leger des Heils. En daar werd haar een vaste contactpersoon beloofd, maar daar kwam weinig van terecht. Inmiddels ben ik bij de 4e en 5e contactpersoon van de 4e GI. Maar totaal is dat 54, 55. 55 jeugdbeschermers bij 4 jeugdzorgorganisaties in 7 jaar tijd. Dat is extreem veel. En volgens Esther is er ook geen uitzicht op verbetering. Na al die jaren zakt de moed mij inmiddels wel een beetje in de schoenen. En dan vraag ik me af, waar in Nederland mag je wel weer een keer gewoon normaal moeder zijn, zonder dat alle ogen op je gericht zijn en je gewoon normaal kunt functioneren in de maatschappij. Want dit brengt gewoon elke dag onrust met zich mee. En je weet nooit waar je precies aan toe bent en de kinderen ook niet. En bij het Leger des Heils kunnen ze geen uitspraken doen over individuele gevallen, maar in algemene zin zeggen ze dat het verloop onder het personeel inderdaad erg hoog is en dat ze er alles aan doen om meer mensen aan te trekken. En daar sluiten andere Zeeuwse jeugdzorgorganisaties zich bij aan. Het vinden van nieuw personeel is lastig omdat het werk zwaar is en de sector kampt met een imagoprobleem. Opgelucht, maar op hun hoede. Dat is een beetje het gevoel dat leeft onder de Zeeuwen die hopen op uitstel van de ontpoldering van de Het Wiegepolder nadat de meerderheid van de Tweede Kamer daarvoor stemde. Er moet eerst meer duidelijkheid zijn over de gevolgen van PFAS in het Scheldewater voordat het de polder in kan stromen. Maar met alleen een motie in de Kamer ben je er nog niet. De Zeeuwse Provinciale Staten, gemeente Hulst en actievoerders roepen al langer op om te wachten met ontpolderen totdat er garanties zijn dat de PFAS-vervuiling geen schadelijke effecten heeft op mens en milieu. In Hulst heeft men daarom eindelijk het gevoel dat Den Haag naar hen luistert. Eigenlijk is het belangrijkste van bezint, eer gij begint, zet het even op een rijtje.
Dat we weten dat als er water in de Hedwigpolder komt, wat het dan ook betekent voor de omliggende agrariërs in de bedrijven, dat die weten van het is safe. En voor die safeheid gaan we. En ik denk dat we dat ook wel verdiend hebben na al die jaren discussie rond de Hedwigpolder. Opluchting overheerst, maar actievoerders waarschuwen, we zijn er nog niet. Er wordt gezegd, nou, we gaan het water niet inladen. Maar ondertussen gaan ze dan wel door met het afgraven. Wij zeggen nee, die dijk moet zeewaardig blijven. Want het afgelopen stormseizoen stond het water al heel dicht bij de bovenkant. Daar mag je niet aan afgraven, want anders komt het water zo meteen onvrijwillig binnen. En dan zijn we nog verder van huis. Eigenlijk zou GS nu moeten zeggen, wij respecteren de motie zoals die is aangenomen in de Tweede Kamer, sluiten ons daarbij aan en wij als regisseur verzoeken Vlaanderen een stapje terug te doen. En opnieuw aan tafel te gaan om te bekijken hoe we verder kunnen. En daar moet iedereen bovenop blijven zitten dat dat gebeurt. En minister Van der Wal voor Natuur en Stikstof moet nu een besluit nemen over de motie. Ze begrijpt de emotie die leeft in Zeeland en in de Tweede Kamer. Dat zijn mooie balansvraagstukken tussen ecologie en economie. En eigenlijk snap ik die zorgen bijna altijd. Maar sec deze motie. Nogmaals, het is altijd eventjes de juiste volgorde die heel eenvoudig is. Ik wil even goed kijken, wat is nou het verzoek? Wat wordt gedaan aan het kabinet? En dan is stap 2 is even overleggen met mijn collega. En dan kijken wat onze reactie is. En om de ontpoldering uit te stellen moeten er nieuwe afspraken met Vlaanderen worden gemaakt. En hoewel Vlaanderen nog niet officieel heeft gereageerd op het mogelijke uitstel, ziet verslaggever Jan Vogel wel ruimte voor nieuwe afspraken. Wat we wel kunnen zeggen is dat de afgelopen paar weken in de Vlaamse media er steeds meer berichten binnenkwamen. Dat ook in Vlaanderen het idee leeft dat je misschien nu geen nieuwe natuur moet aanleggen. Totdat duidelijk is wat die PFAS-vervuiling, waar zij natuurlijk ook veel last van hebben, precies voor gevolgen heeft. Dus mogelijk is er ruimte om met Vlaanderen te praten om die ontpoldering uit te stellen. Zonnepanelen op land stuiten steeds vaker op weerstand. Maar waarom zou je de toch al schaarse ruimte in Nederland gebruiken als je de panelen ook gewoon op water kwijt zou kunnen? En water, daar hebben we in Zeeland genoeg van. We hebben een grote ambities om drijvende zonnepanelen in Nederland te gaan uitrollen. Omdat ook op land op een gegeven moment oppervlakte schaars wordt. Of dat er misschien protesten zijn. Of omdat we een dicht bevolkt land hebben niet altijd mogelijk is om op land overal maar zonneparken te installeren. Is het dus ook mogelijk om in Nederland als waterland de mogelijkheid te bestuderen om dat ook op beschikbare waterarealen te doen. Dat draagt weer bij aan onze doelstellingen voor de energietransitie. En om te kijken of de plannen voor zonneparken op het water ook kans van slagen hebben, doet TNO proeven op het Oostvoornse meer. En dat gaat niet zonder slag of stoot. Ja, af en toe gaat er iets met een ankerstuk, af en toe breekt er wel eens iets en dat moet dan worden opgelost. Zeker in het voorjaar, toen de ene storm naar de andere ons land aandeed, kregen de zonnepanelen die op luchtmatrassen liggen flinke klappen te verwerken. En dus is er nog een lange weg te gaan voordat er zonneparken kunnen worden gebouwd tussen de al bestaande windparken op zee. Voor zee, ja, daar zijn de uitdagingen zo enorm in verband met hoge golven en met zoute omstandigheden, dat het concept daar ook geschikt voor moet zijn. Ondanks alle problemen die moeten worden opgelost, hoopt TNO dat de proeven slagen. Want zonneparken op zee kunnen enorme hoeveelheden stroom opleveren. Zelfs meer dan genoeg voor alle huishoudens in Nederland. Kijk, als we natuurlijk gebruik willen maken van de enorme oppervlaktes die de zee biedt, dan zouden we enorme zonnevelden daar kunnen neerzetten. En dan draagt dat echt ook significant bij natuurlijk aan de energiehuishouding. Dat kost nog wel enige tijd, maar dan zou het heel goed kunnen dat we over 10, 20 jaar die windparken kunnen voorzien van zonneparken. Wat op kortere termijn meer kansen biedt, zijn zonnepanelen op binnenwateren. In de proeftuin liggen zonnepaneeleilandjes die binnen enkele jaren op rivieren of meren geplaatst kunnen worden. Misschien wel in het Veersemeer of het Gevelingenmeer. Als ook Zeeland aan zijn duurzame energiedoelen wil voldoen en zij stellen dit soort wateren beschikbaar of Rijkswaterstaat, dan kunnen daar uitstekend natuurlijk zonneparken worden gebouwd. Studenten van de HZ in Vlissingen onderzoeken op het Oostvoornse meer ook gelijk of de zonnepanelen op het water schadelijk zijn voor de waterkwaliteit. De eerste resultaten zijn hoopgevend. Maar of het onderwaterleven ook gezond blijft als er megagrote zonneparken in de Zeeuwse wateren komen te liggen, moet nog nader worden onderzocht. Bij veel Zeeuwen is de geldautomaat uit een woonplaats verdwenen. Voornamelijk in de buitengebieden betekent dat meer dan 5 kilometer reizen om geld op te kunnen nemen. Dat gaat in tegen landelijke afspraken.
Omroep Zeeland hield een enquête en vanuit 63 Zeeuwse postcodegebieden kwamen meldingen van mensen die te ver van een pinautomaat vandaan wonen. Veel bewoners in de buitengebieden van de Beverlanden en Walcheren vinden dat ze te ver moeten reizen naar een pinautomaat. De meeste meldingen van meer dan 5 kilometer komen uit Leeuwerdorp en omgeving. De dichtstbijzijnde is denk ik een kilometer of 6, 7. Serenhoek is denk ik het dichtstbij. Als ik contant geld wil, ik werk in de stad, dan kan ik daar pinnen. Of ik kan het hier in het café of bij de lokale supermarkt. Daar kun je dan ook nog wel geld halen, maar alleen op de openingsuren dat hun open zijn. Ja, dat is best vervelend, ja, want als ik op een avond denk van ik wil ergens naartoe, ik moet iemand wel betalen of zo, ik kan nooit aan cash geld komen. Er is op zich wel mee te leven, maar je moet gewoon heel veel nadenken van tevoren. En voorheen was het gewoon makkelijker, dus ik mis hem wel. Maar ook in Biervliet, Filipijnen en Vogelwaarde moeten ze verder dan 5 kilometer reizen om te pinnen. Je moet naar Rijsnijken of Terneuzen. Een kilometer of 6 naar Hoek. Want het enige wat we kunnen is pinnen bij het tankstation. Maar ja, die gaan om 7 uur gaat die al dicht. En op de zondag, op feestdagen zijn ze ook dicht. Dus het is gewoon super onhandig. Ja, dus niet makkelijk. En hij heb er wel vroeger gezeten hoor. Maar ik weet ook om god niet eens waarom ze hem überhaupt weg hebben gedaan. Je went eraan als er geen meer is. Maar voor oudere mensen is het waarschijnlijk niet altijd even handig. Dus de veiligheid van dat je toch een paar briefjes op zak hebt. In het noorden van Zeeland lijken de pinautomaten beter over de regio verdeeld te zijn. De meeste klachten komen uit het gebied rond Poortvliet. Geldmaat, die namens de banken de pinautomaten beheert in Nederland, geeft toe dat er in Zeeland een aantal witte vlekken zijn als het gaat om pinautomaten. Als er een verzoek komt van een gemeente voor meer automaten, wil Geldmaat onderzoeken of er iets aan te doen is. Het rommelt bij de school voor persoonlijk onderwijs, waar de Isaac Beekman Academie in Capelle onder valt. Op de school zitten zo'n 400 leerlingen. De landelijke bestuurder moet van de minister van Onderwijs weg, maar stapt niet op. En dat heeft zijn weerslag op de vestiging in Capelle. Het heeft de nodige vragen. Hè? Wanneer gaat het gebeuren? Wie komt er in het nieuwe bestuur? Dat soort zaken. Dus dat geeft een stukje onzekerheid. Aan de andere kant zijn we ook vol vertrouwen binnen de school, binnen onze teams, dat het goed gaat komen. En er wordt achter de schermen heel hard aan gewerkt. En een nieuw bestuur staat in wezen ook al klaar. De landelijke bestuurder zou ruim 22 miljoen euro aan onderwijsgeld oneigenlijk hebben gebruikt. Die minister heeft een nieuw bestuur klaarstaan, maar de huidige bestuurder wil zelf voor opvolging zorgen. Deze onzekerheid moet niet voortduren, volgens Bussink. Het is wel fijn, ook voor de leerlingen, voor mijn collega's, voor de ouders niet te vergeten, dat er zo snel mogelijk duidelijkheid is over deze situatie en welk bestuur dan gaat beginnen en wanneer. En dat is ook een stukje frustratie dat we dat op dit moment nog niet kunnen zeggen. Door de opening van een nieuw gebouw kan Covra in Nieuwdorp meer hoog radioactief afval op gaan slaan. Het nieuwe gebouw op het terrein van de Covra is donderdag officieel geopend. Er was al plek voor 110 kubieke meter hoog radioactief afval en daar komt nu ruimte bij voor nog eens 50 kubieke meter. Daarom is het gebouw vergroot, zoals te zien is op deze beelden. De opening van de uitbreiding was trouwens bedoeld in september vorig jaar. Dat ging niet door vanwege corona, maar donderdag was het dan eindelijk toch zover. In de nieuwe uitbreiding is overigens meer ruimte gebruikt voor beton en staal dan voor de opslag van nucleair afval. Goedemorgen. Ja, morgen. Ja, kom binnen. Dank je. Ja. De uitbouw is ongeveer 15.000 kubieke meter groot, waarvan 8.000 kubieke meter beton en staal is. Door de uitbreiding kan meer radioactief afval worden opgeslagen. Nou, wij vertalen het altijd naar tijd. De uitbouw is in feite gerealiseerd voor de bedrijfstijdverlenging van de EPZ in 2013 naar 2033. En daar is zeg maar de uitbouw voor neergezet. De Covra is door de uitbreiding nu deels voorbereid voor het geval de kerncentrale van Borselen langer open blijft dan 2033. Ja, er is wat extra ruimte beschikbaar voor de hele korte termijn. Maar op het moment dat er zeg maar, besloten gaat worden de huidige kerncentrale langer open zou blijven, ja, dan gaan we met EPZ natuurlijk in gesprek. En die kunnen dan vrij nauwkeurig aangeven hoeveel afval er dan expliciet vrij gaat komen. En dan kunnen wij inderdaad echt in detail gaan kijken van, hebben wij daar voldoende ruimte voor of moeten we uitbouwen? Daar is ruimte voor op het terrein en het gebouw is daar in feite op voorbereid. 2 maanden na de gemeenteraadsverkiezingen hebben de meeste Zeeuwse gemeentes hun nieuwe wethoudersploeg gepresenteerd. Deze week zijn de nieuwe wethouders van Tholen, Veren en Vlissingen geïnstalleerd.
De wethouders van de gemeente Rijmerswaal volgen, als het goed is, komende week. Borselen eind van de maand. En eerder zijn de wethouders van Middelburg, Capelle en Noord-Beveland al aan het werk gegaan. Net als die in de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten. In Goes gaan nieuwe wethouders begin juni aan de slag. En Schouwen-Duiveland is op 8 juni de hekkensluiter. Opvallend in Goes is dat de gevestigde partijen VVD en CDA na tientallen jaren uit het college verdwijnen. In het geval van het CDA is dat voor het eerst in 52 jaar. Winnaar PvdA GroenLinks gooit het over een andere boeg en is in zee gegaan met lokale partijen en de SGP. En dat is hard aangekomen bij VVD en CDA. Dus om te zeggen dat wij afgestraft zijn door de Goese inwoner voor het beleid dat wij de afgelopen decennia gevoerd hebben, ja, dat kun je eigenlijk ook niet echt stellen. Dan is het nogmaals inderdaad pijnlijk dat je dan vervolgens wel het veld moet ruimen voor toch, zo het lijkt, een andere koers die gevaren gaat worden. Nu wordt het een coalitie zoals het er nu naar uitziet, toch die over links gaat. Hè? Wat gaat dat volgens u voor de stad Goes betekenen? Ja, dat weet ik niet. Ik ga in ieder geval de gemeenteraad in en ik ga dat scherp volgen. Want het moet natuurlijk niet te duur worden voor de inwoners van Goes. En ik vind het ook belangrijk dat het ondernemersgeluid gewoon sterk gehoord blijft. Wat gaat u nou doen? Nou, wat dat betreft, ik zeg altijd tegen mensen, heb met mij vooral geen medelijden. Want zeker in de huidige arbeidsmarkt lijkt mij dat niet echt een probleem om weer aan de slag te gaan. Ik wil wel voorlopig in ieder geval, want de komende tijd nog wel de raad in. En ik zal mij zo na de zomervakantie wel gaan oriënteren op waar ik in ieder geval mijn carrière verder ga voortzetten. En dan tot slot nog het opvallendste verhaal van de week. Want in Ouwerkerk waren ze een letter kwijt. Dit is het oude bord van Ouwerkerk. Dat staat er al een tijdje, maar als we naar de andere kant van de weg gaan, dan zien we het nieuwe bord. En dan zien we toch dat er iets mist. Nee, dat is niet goed, Ouwerkerk. Ouwe. Natuurlijk niet. Ik mis een R op het bord. En nu weet ik niet precies waar ik heen moet, want het is natuurlijk niet goed. Wat vindt u ervan dat zo'n spelfout gemaakt wordt? Nou, ik vind het wel een beetje dom. Dat kan niet blijven hangen, toch zo? Dat kan niet blijven hangen. Nee, dat moeten ze veranderen. En zo gauw mogelijk. Want dat is niet leuk zo. De gemeente Schouwen-Duiveland zegt dat het gaat om een productiefout die niet is opgevallen bij het plaatsen van het bord. Het foute bord gaat retour en een nieuw bord met de juiste spelling komt ervoor in de plaats. En ook op het bord waarbij je het dorp uitrijdt ging het mis. Alleen hebben ze er hier al verstandig genoeg een streep doorheen gezet. En vrijdag heeft de gemeente het bord vervangen voor een goed exemplaar met de groeten uit Zierikzee. En die groeten krijgt u nu ook van mij, want tot zover Zeeland de Week. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.